Dames, heren, dieren. Ik weet dat je enthousiast bent. Ik weet dat het gezellig is, maar we moeten even uw aandacht hebben. Want we hebben een wichtige commissie voor het vastelavond vierend volk van Groeit-Maastricht. Verleden jaar hadden we van jeugdvereniging De Kikkers met jeugdhoeklustig paar Fan de Nierste en Sky de Nierste, die natuurlijk fantastisch vorm hebben gegeven. Maastricht viert vastelavond, Maastricht helemaal bekend. Vanmiddag maak ik wel bekend welke jeugdvereniging het jeugdhoeklustig paar of de jeugdprins of de jeugdprinsesje gaat leveren van het komende jaar. Loop met me met wie ik deze week contact lag met een aantal van ons die onderweg waren midden in de duister. Is het echt waar? Zit je onderweg? Het is zeker waar, ik zit al in de auto. Dus het gaat gebeuren vanavond. Ja, zeker. Het gaat gebeuren. Nou, Walle, ik wens u veel succes. Zijt voorzichtig tot u geen zuid en veel plezier. Die zag de brug over. Ja. Maar we hebben een goede chauffeur, hè? Ja, zeker weten. Het gaat gebeuren. Hoe zien we dat? Nee, dat gaat niet. Nee, dat gaat niet. Dat gaat niet. Hij ziet de kikkers. Hij ziet de kikkers. Maar gewoon door naar Meersen. Meersen, Dat is wel een... Ja. Zitten we nu voor? Ik zie hem daar. Ja. Nee. Even kijken. Het is wel duister. Dat is het bericht hoor. Dat was Ja, dat is mooi. De Granspol. Ja, maar die gemeente is er niet gek geworden, hè? Dit is het. Mooi. Is het Maastricht? Hij heeft Nu zit Maastricht en dan zit zit een de andere. Kijk, hé, burgers stonden op de door en nu zit vrij. Ja, ik denk toch dat het goed zit. Het leeks begint te trillen. Ja, de leeks begint te Aan trillen. welke kant? Die kant. Ja, ik denk wel. Stevel. Hier, wat komen wij doen eigenlijk? Zit er een goed tegen? Misschien weet je, verleden jaar heeft Maastricht voor de eerste keer een jeugdhoeklustigheid gehad. En dit jaar komt nummer 2. En dat zou vergeren willen vragen aan... De schravenleer is uit hier. Dus wilt hier op zoek gewoon hij en hier naar een meisje en een jongske die Maastricht, de jeugd van Maastricht, voor willen gewoon in de vastelavond van 2024. Ja, zeker. Ja, heel gerne.